Gwen. Level 9 alweer. Dat ik het nog weet. Van vroeger. Ik heb eens een kerel. Aha. Aha. Dus dan brengen we even mijn andere PC in de detail. Wel een beetje in de gaten houden. Aha. Aha. Oh, kut. Ik zal nog even saven. 17. Tjie. Tjie, staan in ver. Wat ik in je safe daar.
Danke. Fucking weer. Ah, no. Ben je nog waar? Hm. Oh, wat ver hing er ook nog. Niet te doen, man. Ik zie niet veel meer te doen. Living aquarius. Nou, schmeckt niet echt aan. Tja, nul halen. Ongelooflijk. Oh, je hebt nu een kop.
Yeah, no. Nou stel je. Nee. Fuck. Mr. Aha. Blank.
他是能吗？Det är giga här.
ronde. Wow, fuck. Kom echt kapot, man. On me tue, non. Oké, nee. Dur, nee. Staan.
Dat doe ik even niet. Niks bezig aan. Wacht hier. Oké. En nou dan. Dan ga ik tegelijk.
Perseverant. Niks bezig. Even die gaan stiek niks bezig gaan. Nou, zoals we gewoon op zijn boord zit. Oep. Dat lijkt niet in het water. Perfect. Oh, wacht even kijken. Het is steul of is het iemand? Nee, gemeid. Moet ik het toch doorheen lopen. Dat even gebeuren. En toen zei
moet ik alweer terug. Mooi man. Theater sleutel. Duur dan nog wel. Aha. Oh, man. Die genoeg heb. Weet je wat tegen sigaren? Wat heb die nou? Kut. Dit nummer gesaved. Kut, sorry. Ik moet vaker saven, man. Godverdomme. Kut. Ik kan het daar niet achter.
12, to je snel. 12. Aha. Maar verschreven. Aha. Aha.